Zijn de dikdakkers begonnen met een nieuwe hobby? Ja, inderdaad. Broodjes eten. Dat bedoel je toch? Ik dacht meer aan die autorally. Nee, dat is een bijkomstigheid. Die kwam toevallig voorbij. Dus, maar de auto, daar rijden we nog steeds in inderdaad. Dat klopt wel. Maar de mensen hebben het er steeds over dat wij zoveel eten en drinken hier. Maar dat wil ik nog wel even goed duidelijk neerzetten. Dat dikdakkers nog steeds betekent. Eten, drinken, feesten en vrolijk zijn. Kijk, er zit alweer van alles in de pen voor de rest van het jaar. Maar ja, even jammer dat de voetbal wat kort is geweest dit jaar. Maar goed, ook daar komen we weer overheen. Welke wedstrijden hebben jullie zelf gezien? Nederland-Duitsland. Achteraf gelukkig maar 1 wedstrijd. Maar ja, het was niet goed. Maar de sfeer was er niet minder om. Want het was berengezellig. We hebben op de Oranje Camping opgetreden. En natuurlijk op het Grote Plein 's middags. En na ons kwam Armin van Buuren. Dat was natuurlijk helemaal geweldig. Klappen met die handen, dat was eigenlijk de EK-single. Ja, die kunnen we nu afschieten, hè? Ja, hij deed het goed in de hitparade. Hij kwam mooi op tijd binnen. We hebben er heel veel mee gedaan. We hebben op het plein gestaan in Garkov. We hebben er mee gestaan op de Oranje Camping. PR hebben er genoeg mee gehad. Maar ja, helaas, ons team heeft ons in de steek gelaten dit keer. Maar aan ons heeft het niet gelegen.